Dit is prima klapekstergebied van die mooie struikjes en lage vegetatie. Natuurfilmer Stijn gaat op de heide op zoek naar nog een bijzondere wintergast. De klapekster. Ja, ik zie hem denk ik al. Jemig, wow, dat ging snel. Maar je hebt dat groepje berken daar staan. Dan heb je 2 kleine boompjes naast elkaar. En dan zit hij aan de linkerkant van het boompje. Maar dat is net wat te ver, denk ik. Maar dat is hem wel. We zien hem. Hij is zich nu een beetje rustig aan het poetsen. Oh, Maar we gaan rustig dichterbij kruipen. hoop ik. Ik ga hem in de gaten houden. Hij zit er nog steeds. Hier gaan we langzaamaan elke keer Ja, ga jij maar lopen waar jij heen. stukje weer dichterbij kruipen. De klapekster is een zangvogel, maar gedraagt zich als een roofvogel. Hij heeft een kevertje. Oh, echt? En naar binnen. Even snavel schoonmaken. Goed zo. Wel schoon blijven. Volgende maand gaat hij alweer weg. Ze broeden voornamelijk in Scandinavië. Gaan ze in september ongeveer gaan ze weg. Komen ze hier in oktober aan. En in maart gaan ze weer weg. Is het nu ook echt zaak dat hij dan echt opvet? Omdat hij dan weer een lange vlucht moet maken? Ja, voor de vlucht is het zeker belangrijk dat je in ieder geval genoeg energie, voorraad ook in je lichaam hebt. En dat is dus voornamelijk vet. Leuk. Mooie soort, Het zijn hè? wel echt een van de mooiere vogels, vind ik. Ja, zeker. Boevenmasker. Boevenmasker. Oh, hij gaat naar beneden. Ja, hij pakt wat. Ja, wat gaat hij doen? Ja, ik kom wel terug. Heeft hij wat? Heeft hij daar nou? Of, hij heeft hem daar wat aan gespiest of zo. Heel gaaf. Ja, oh, te gek zeg. Oh, zie je het? Een pootje. Ja. Het is een vogeltje. Het is toch een vogeltje. Ik zat Zie je nog te dat? twijfelen. Ja. Het is een... Oh, dat zal het geweest zijn. Je ziet dat pootje nu echt in de lucht. Ja, klopt. Grappig, hè? Dus de vogeltjes zijn ook al niet veilig voor een klapekster. Hij staat erom bekend dat hij prooien aan takjes en doornen spietst, zodat hij altijd iets achter de hand heeft. En weer omhoog. Gaaf. Dus dat was gewoon zijn voorraad. En nou, die kevers waren niet genoeg, dus hij moest nu nog even wat van zijn vogeltje eten. Ja, grappig, hè?